En we beginnen met het bericht dat de rechter levenslang heeft opgelegd in de zaak Wawoe. Het gaat om de uitspraak van een Curaçaose rechter vanochtend in Vught in de zaak tegen Irvin Nuto Wawoe. Er is levenslang geëist door het Openbaar Ministerie tijdens de behandeling van de zaak. Eind juni begon die en nu is er ook levenslang opgelegd. Wawoe wordt beschouwd als de leider van de criminele organisatie No Limit Soldiers. En hij wordt verdacht hij stond terecht voor een reeks aan misdrijven, zoals betrokkenheid bij meer dan 10 moorden, smokkel van 340 kilo cocaïne, smokkel van wapens, witwassen van geld en leiding geven aan een criminele bende. De zaak werd behandeld tussen 23 juni en 4 juli in de streng beveiligde marinekazerne Suffisant op Curaçao. Wawoe werd toen speciaal uit Nederland naar Curaçao gebracht. Hij zit vast in de penitentiaire inrichting in Vught. Nu was de rechter daar en is er uitspraak gedaan in de zaak.